Het grootste probleem is dat wij ruimtetekort hebben. We groeien en we kunnen het niet allemaal laten zien. Als we kijken naar de toekomst, moeten we ook groeien. Maar die expansiedrift die we hebben, kunnen we nergens kwijt. Dus we hebben nog zoveel materiaal in opslag en zoveel materiaal wat we graag willen ontwikkelen en laten zien. Dat we gewoon zeggen, ja, daar hebben we ruimte voor nodig. Dat kan niet anders. Nou, wij willen een van de grootste slecht weerattracties worden van Noord-Nederland. Samen met onze collega's in het Natuurmuseum, waar we goed mee samenwerken. Maar ook onze collega in Sneek, het Scheepvaartmuseum. We hebben het dan over een ruimte die 4 tot 5 keer zo groot is als dat we nu zitten. Nou, we zitten nu op iets minder dan 20.000 bezoekers. Wij willen doorgroeien naar ongeveer 40.000 bezoekers. En in het nieuwe model kan dat ook. We hebben ook gekeken naar onze collega in Leer in Duitsland. Die hebben dat ook opgezet. Daar hebben we veel gesprekken mee gehad. En ja, die zitten al op 80.000 bezoekers. Nou, we gaan het iets breder trekken. We gaan gewoon op het gebied van vervoer gaan we veel meer laten zien. Maar ook veel meer laten beleven. Dus stel je voor, in Japan heb je de Japanse trein, de zweeftreinen. Misschien komt er wel een cabine waarin kinderen gaan zitten om een zweeftrein te besturen. Dus we gaan veel meer een soort experience center worden als dat we nu eigenlijk niet zijn.